Wat sim je hier dan? Lauswolconcert. Donsje. Donsje? Ja. Ja. Hoe ziet dat eruit? Ja. Ja, er komt een mooi concert, dus zo hebben we net aan mijn squallen. Net samen een concert. Nee, van het Fries Jeugdorkest. En wat voor muziek kunnen we hier verwachten? Klassieke muziek. Ja, klassieke muziek. Zelf ook wat maar muziek? Ja, maar dan net klassiek. Oh, wat voor muziek dan wel? Gewoon een beetje populaire muziek. Ik ben er meer van de muziek, zoals Rokje Dekker. Rokje Dekker. Ja, dat vooral, Rokje Dekker. We staan hier op landgoed Lauswold in Beetse Zwaag, waar we ons opmaken voor het afscheidsconcert van alle leerlingen van groep 8 van de gemeente Opsteland. De bus als een royaal persoon werd je ontvang, maar de reden lopen die rint al uit. En dan juist hier, nou misschien bands zitten die te krek wat ouder binnen dan die. En daar kan je echt naar je opzien en inspireert terug rijtje. En ik denk dat dat heel goed is voor zo'n media als media. Is er wat zin in? Jazeker. Helemaal opgekleed. Dus ja. Nou, omdat het gewoon helemaal mooi in de kleding is en gewoon de hele sfeer eromheen is gewoon heel leuk. En nou? Nee. Nee. Ik hou niet van klassieke muziek. Waarom net? Meer van hip.